Ja, de stadscamping van Dokkum onder de Hutdraversdijk die had het smoordrok. En dan is de bouwvak nog net eens van start gegaan. Mooi waar speelt vanzelfs een wichtige rol daarin. Die camping die is eens wel bijzonder, want het had echt nog een haven, werd tal van boorden lezen. En verslagjouwer Hajo Bootsma die stiet op het stuit bij Gerke Jagersma, eigenaar van de camping en de jachthaven. Nou Hajo, hoe is het er? Nou ja, Timo Masterchen, wat een plaats hier, Zuiderbolwerk in Dokkum. En dit is de jachthaven van Dokkum. Je kist het in Ljouwert, is natuurlijk de Prinsentuin. In Dokkum doet er net voor onder. Je haalt gewoon het Zuiderbolwerk. En eens om het hele bolwerk heen kun je je boot vrij goed kwijt. Nou, die haven die wordt beheerd door Gerke Jagersma, recreatie en haven Dokkum, om samen te nemen. Hè? Ja. Hoeveel boten kun je ze kwijt? Wij kennen mijn evenement natuurlijk wel een hele product kwijt dat ze dubbel gaan, maar enkel langs de grachten en langs de kade, dan 120, 130, dat zal best lukken. Komen ze maar dit warme waar nou wat naar binnen met de boot? Of? Nou, ik kan nog wel merken dat er hier en daar toch wel een gatje is. Want ja, de boeten uitlezen is natuurlijk nog echt prachtig. Hè? Het water is iets frisser, hè? Ja, deze boeten uit is het vreed maar met een beetje wien valt het nou best mee, hè? Ja, een beste simmer. Wij hebben een prachtige simmer. Ja, iedereen gelukkig. Maar wij hebben het waar mee. Wij hebben culturele haardstad hebben mee. En het gaat fantastisch. Ja, want de bootsmensen die ben je vaak wat kwatter, hè? Die komen hier voor 1 2 dagen en gaan er weer verder. Maar kun je dus ik vernemen dat die mensen in die bootjes dan ik echt even komen van Dokkum en dan terug in de Ljouwert en dan alles even zien willen van Ljouwert Friesland 2018? Ja, ik denk het mooi, hè? Dat ze echt Ljouwert zeker beschikking hebben. En Dokkum ook, maar we hadden natuurlijk ook de gratis busvervoer naar Ljouwert. En daar wordt ook een hele prachtige broek van maken. Nou, wat ik wel aardig is zelfs, is de camping. De camping is ook een belangrijk onderdeel van het hele bedrijf van Gerke Jagersma. En dat is het meest aardige. En heel veel mensen op de camping die komen hier naar Friesland om het warme waar te ontvluchten. Is het hier een beetje uit te houden? Nou, net. Na veel uitbouwen is het een beetje om te doen. Want het was niet te harde. Waarom Dokkum? Nou, wij komen uit het westen. En wij dachten van, hier is de temperatuur altijd iets lager. Nou, ten eerste ook de temperatuur. Want waar komt u vandaan? Wij komen uit Hussen, dat is tussen Arnhem en Nijmegen. Is het daar zo warm? En daar is het zo'n 34 graden. België uit Dokkum, ja. We zijn fervente fietsers en voor ons als Belgen is Nederland het fietsland bij uitstek. Qua infrastructuur, je hebt alles wat... en daarom verkennen we veel streken in Nederland. Nederland heeft alles te bieden. Je hebt de duinen, je hebt bossen, je hebt heide, je hebt de wadden, de meren, de Friese meren. En zo komen we vertoeven vaak in Friesland. De insteek ik nog steeds om hier dadelijk lekker de eilanden toe. Maar nu met deze temperatuur om op de fiets te zitten, dat vind ik... Ze waarschuwden op het journaal ook voor de fietspaden of voor het asfalt. Nou, dan moet je dat niet gaan opzoeken, want het is wel vakantietijd. Je moet ook rusten in de vakantie. Juist, je moet ook een beetje rusten in de vakantie. Het dorpje op zich, hè, de kern vooral. Stad, hè? Maar ook het fietsen langs de E. Dus, ja, het is echt een leuke fietstocht. Ja, ik denk dat wij vanmiddag eventjes naar de Waddenzee gaan om beter af te koelen. Want hier is het niet aan het harde. Ja, de meesten die komen dus een beetje voor hun rust, voor een vakantie, om te fietsen, om te genieten. En met name niet om jou, en dat ken ik wel mooi, hè. Even just de boten je zal lezen. Het rint stadig gewoon weer wat vol. De meeste boten die komen nou vanuit de Waterdzee en dan gaan ze via Dokkum en naar Ziel. Komen ze in de richting van Dokkum. De meesten die stekken daarna terug als ze hier alles Jona en gaan naar Ljouwert richting Prinsentuin, richting Frieske. Maar Gerke Jagersma, wat me wel opvalt, jouw camping heeft wel wat een oudere doelgroep. Ja, zeker. Het is net zo dat het omtovert maar jonge ben. Nee. Het is een stadscamping. Stadscampings wordt over het algemeen bezocht door wat oudere mensen. Wij hebben net het bruisende ontspanningsgebeuren, jeugdanimatie hebben wij net.
we hebben een kroegje, hebben wij net, we hebben geen winkeltje. Want alles is in de Dokkum buurt, had alles. Ja, Dokkum had alles. Dus wij hoe eigenlijk stek niks. Hoe leuk is het dan om je te zien in zo'n simmeren dat je dan zegt dat het vol rent? Nou ja, het is natuurlijk prachtig mooi. Hè? Je werkt ervoor om zoveel mogelijk mensen te pakken. En Dit ging je zelf net verwachten, van deze mannen. nee, zeker net. Naar Vliegentier, Vliegentier hebben we natuurlijk een volle mindere simmer. En nu is het hartstikke mooi. En simmers stieren wij op een camping vaak wat leger, omdat de mensen thuis richting het zuiden gaan. Nou, daar hoeven ze nog niet heen, want wij het waren eigenlijk. Ja, want Jere Meesken die zegt van we komen uit het zuiden, we gaan naar het Dokkum daar, want Ja. er zitten we in het noorden, is het pegraden kouder. Nee dus. Nee, zeker niet. Het is, je hoort zeker, het is behoorlijk warm. En iedereen ziet dat ik de BM op de skaatplakjes bij ons op een camping, die ben al hier bezet. Maar je zie je dan die recreatie heel wat verhoren, want wat me ook opvallen is, als je zou zeggen, je gaat ook eens een soort camper plakken. Binnen dan zoveel meer mensen niet maar die camper deze kant uit komen? Ja, camperaars, dat is helemaal hot in Tjinburg. Er zijn een enorm grote campers onderwijs en ja, die door eventjes Dokkum of door eventjes Friesland aan. Even. Ja, eventjes, want 2 dagen. vaak maakt ze in 10 dagen heel Nederlands in. En dan, ja, het is komen en gaan met je campers. En ja, je moet er wel verhuurde plakken. Wij hebben nog 29 verhuurde plakken. En ik denk dat er nog wel meer bij kennen. Ja, want er is wel flat van. Daar is zeker flat van, want het is echt heel populair. Caravans ben ik goed, er komen nog steeds een pro caravans. Alleen de camper is erg populair bij de meesten. Ja, het is nou van maandag betiert tot jongensletters voor je het werken. Kon je zelf op vakantie staan? Ja, wij haast in november dan komt bij ons de rust weer om en dan gaan wij 4 maanden wat rustiger om. En dan gaat de camping hier dicht en dan ga je saai op wintersport. Dan gaan ze de Kjeld in. Kjeld, daar zitten wij in Friesland ook een beetje om verlegen. Althans misschien net echt Kjeld, maar wel wat Rijn. Zo wel noffelijk wezen. Nou, nog even een ganiertje. Maar Sjen, Zuiderboven weer keren in de Zinnen, in Dokkum. Ah, wat een prachtig plakje net. Vakantie in Friesland, simmer in Friesland.